De uitbreiding van industrie in het Sloegebied moet een halt worden toegeroepen. Wij wonen hier allemaal nog prettig en dat geven we ook allemaal naartoe en dat willen we zo houden. En verder in het nieuws vandaag. Ruzie tussen boer en tenant bijgelegd. En Zeeuws voorwerp in Nieuw Nationaal Museum. Goedenavond. Tot hier en niet verder. Dat zeggen de dorpsraden van Borselen, Nieuwdorp, Leeuwendorp en Sierenhoek. Ze willen niet dat de haven en de industrie van het Sloegebied steeds dichter naar de dorpen kruipt. Desnoods wordt dat bevochten tot aan de hoogste rechter. Volgens de dorpsraden van Borselen, Nieuwdorp, Leeuwendorp en Sierenhoek is dit punt bij de Westerschelde-tunnel een goed voorbeeld van hoe dicht het Sloegebied van Vlissingen-Oost al bij hun dorpen is. Er komt misschien nog veel meer bij. 2 kerncentrales, een ammoniakopslag en een groot parkeerterrein voor vrachtwagens. Een duidelijke bedreiging voor de leefbaarheid in de omliggende dorpen. Als je ziet dat we er al zo dichtbij zijn en dat het landelijk gebied van de gemeente Borselen ook zo dichtbij is, zijn we daar heel bang voor. Ja. En ook natuurlijk het tolplein, als het tolvrij wordt, komt er hier nog meer verkeer. We merken het ook aan het geluid. Dit gaat 24 uur per dag gaat dat door. Altijd, dag en nacht. De Sloedorpen stappen desnoods naar de Raad van State als het Sloegebied verder naar de dorpen kruipt. De Defensie is ook aan het zoeken naar nieuwe treinen om te oefenen. En nou, daar worden wij ook weer in genoemd. Dan zeg je ook van ja, op een gegeven moment, ja, vol is vol. Het is misschien een raar begrip, maar het kan wel eens zijn dat je zegt van ja, hier ligt voor onze grens. Want wij wonen hier allemaal nog prettig en dat geven we ook allemaal naartoe. En dat willen we zo houden. Dus dan is de Raad van State uiteindelijk toch een optie? Als dat noodzakelijk is, dan gaan we daar naartoe. Jazeker, dan gaan we naar de Raad van State. Ja. Ja, wat moet ik me daarbij voorstellen? Dat we daar tegenin gaan. Dat het in ieder geval aan die kant blijft. Dat het niet verder gaat. Niet verder dan de huidige grens van de Sloeweg. De doorgaande weg tussen Walcheren en de Westerschelde-tunnel. Daar moet het industriegebied achterblijven, vinden de dorpen. Ook al gaat het bij veel nieuwe plannen en uitbreidingen om bedrijven die de industrie juist willen vergroenen. Met elektriciteit in plaats van vervuilende fossiele brandstoffen. Bij energietransitie heb je nodig. Je hebt hoogspanningsstation nodig. Je hebt kabels die hier komen, heb je nodig. Alleen, het komt allemaal hier. Verdeel nou de druk die hier in Vlissingen-Oost komt, verdeel die eens wat beter over Nederland. Uiteindelijk zijn wij ook allemaal voorstander van de hele energietransitie. Want we willen het allemaal groener en beter voor het milieu krijgen. Het nadeel is natuurlijk wel, als we daar die elektriciteitsverbindingen voor nodig hebben. We willen wel inspraak hebben van waar ga je ze dan leggen en hoe ga je ze dan leggen. Een goed voorbeeld is natuurlijk de nieuwe verbinding naar Zeeuws-Vlaanderen. Uiteraard, wij gunnen die mensen ook de stroom, dus daar moet een leiding naartoe. Alleen willen we wel graag de inspraak van waar komt die leiding dan te liggen. En bijvoorbeeld ook, is dat nou echt niet mogelijk om die gewoon ondergronds te doen. Bij Nieuwdorp aan de rand van het havengebied staat collega Ariane Lafort. Ariane, jij hebt deze reportage gemaakt. Even ja, eerlijk, wat kunnen die dorpsraden nou eigenlijk uitrichten? Nou, Floris-Jan, het is niet bij voorbaat een verloren strijd, hoor. In het verleden zijn er al wel successen geweest. Hè? Dorpsraden die bijvoorbeeld bij de uitbreiding van het Sloegebied bedongen dat hele luidruchtige bedrijven dat die uitgesloten werden van vestigingen. En wat ook bijvoorbeeld is, hè, dat nieuwe parkeerterrein voor vrachtwagens, wat havenbeheerder Noord-Seapoort hier wil neer gaan leggen. Ja, waarbij dorpsraden toch hebben bedongen van nou ja, eerst praten over de landschappelijke inpassing, over compensatie, over groene buffers voordat het terrein mag worden uitgelegd. En wat dat betreft is het ook zo, wie herinnert zich niet, ja, de Westerschelde containerterminal. Weten jullie nog wel, die hele grote containerkade ter waarde van $1 miljard die er had moeten komen op het fossiele strand de Kaloot in Vlissingen-Oost. Waarbij het de dorpsraden samen met natuurverenigingen toch is gelukt om dat tegen te houden. Dus ja, bijvoorbeeld zoals hier in Nieuwdorp, hè, die oprukkende industrie. Het lijkt een beetje een David en Goliath verhaal, maar dat hoeft het niet te zijn. Ariane, dankjewel. Het onderzoek naar de verdachte van de moord op Mechtelt Renema uit Middelburg is afgerond. Hij is geobserveerd in het Pieterbaancentrum. Zodra het rapport daarover klaar is, kan de zaak behandeld worden bij de rechtbank. Vandaag was een tussentijdse zitting. De 53-jarige Renema, docent bij Scalda, werd een klein jaar geleden doodgevonden in haar woning. De verdachte is haar ex-partner.
Tankstation De Vlietberg bij Sierarenskerken is vanmorgen een poosje dicht geweest omdat er waarschijnlijk LPG lekte. Dat meldt HV Zeeland. De brandweer werd opgeroepen en de politie had de oprit naar het tankstation tijdelijk afgesloten. De actiegroep van ouders en docenten van de Isaac Beekman Academie in Capelle heeft laten weten dat de landelijke directeur van de onderwijsinstelling op non-actief is gesteld. Ze zou zich schuldig hebben gemaakt aan wanbeleid. Daarnaast wordt haar kwalijk genomen dat ze niet genoeg haar best heeft gedaan om de school open te houden. Bioboer Alex van Hotegem uit Kruiningen en netbeheerder Tennet hebben afspraken gemaakt over de werkzaamheden op het land van Van Hotegem. Ze lagen met elkaar in de clinch en dat kwam omdat Tennet volgens de boer zijn land vervuilde. Van Hotegem was het helemaal beu en verleende korte tijd de netbeheerder helemaal geen toegang meer tot zijn land. Maar nu zit er schot in de zaak. Iedere keer vreest Van Hotegem voor zijn gewassen die hij biologisch wil verkopen. Als Tennet langskomt voor werkzaamheden op het land van de bioboer, gebeurt dat vaak met grote machines. Die machines nemen grond mee van andere locaties en die vallen er bij mij af. En dan kan ik fluiten naar mijn centen. Maar goed nieuws. Tennet, die het gesprek als zeer positief ervaarde, heeft wat beloofd. Dat we het materiaal wat op het terrein komt, denk aan hoogwerkers waar we nu vooral mee aan de slag gaan, dat die schoon gemaakt worden voordat ze het land opgaan. En er wordt door Tennet ook gekeken naar de schade van de afgelopen jaren en de, volgens Van Hotegem, tienduizenden euro's aan kosten die daarbij horen. Klinkt best positief, maar Van Hotegem moet het nog maar zien gebeuren. Ja, ik sta er nog een beetje sceptisch tegenover. Gewoon met de ervaring die ik tot nu toe gehad heb, afwachten. Het aantal automobilisten dat betrapt is op te hard rijden is in Zeeland vorig jaar gestegen naar iets meer dan 95.000. Het zijn er flink meer dan het jaar ervoor. De oorzaak van de stijging is onder meer te verklaren door de inzet van verplaatsbare flitspalen. De flitspaal tussen Oostburg en Draaibrug registreerde de meeste overtredingen. De Vlissingse AED-leverancier Medisol is al de grootste in Europa, maar het bedrijf wil nog verder groeien. Deze week hebben ze daarom bijvoorbeeld een bedrijf uit Nuenen overgenomen. Met deze overname kunnen we ook nog sneller groeien, nog betere service bieden aan klanten en ook toewerken naar ons grote doel van het bedrijf. Overal waar mensen een AED nodig hebben, wil de firma dat kunnen aanbieden. Josiasse laat weten dat het meeste personeel van het overgenomen bedrijf zal worden overgeplaatst naar Vlissingen. We zijn intussen met 65 mensen en we verwachten ook de komende jaren steeds meer mensen nodig te hebben. Dus we zijn altijd op zoek naar nieuwe medewerkers. 2 Joodse deurpostkokertjes uit Zierikzee hebben een belangrijke plek gekregen in het Nationaal Holocaust Museum in Amsterdam. Komende zondag wordt het geopend door de koning. De 2 kokertjes waren van Wilhelmina Frank-Lopsowski uit Zierikzee. Ze werd in 1943 vermoord in Auschwitz. Het is september 2012 als Ellie Lems langs dit monument fietst hier in Zierikzee. Wat herinnert aan de Joden die om zijn gekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ze raakt daarbij in gesprek met een rabbijn. Ineens viel bij mij het kwartje van ik heb nog wat voor de Joodse mensen. Dus ik vertelde dat ik van die kokertjes had. Die had mijn moeder gekregen van de mevrouw Lapsowski waar ze bij werkte. Mien Frank. En zo is het eigenlijk, daarom ben ik gestopt. De 45-jarige Mien Frank, Wilhelmina Lazowski, die had een textielwinkeltje hier in de Lange Nobelstraat in Zierikzee. En ter herinnering ligt daar nog steeds een struikelsteen. We zijn hier bij het vroegere huis van Mien Frank. En die had van die kokertjes hier aan de muur hangen. En die heeft zij aan mijn moeder geschonken toen dat zij weggevoerd werd naar Auschwitz. Heeft ze aan mij gegeven. Toen zei ik van ik ga proberen of ik iemand te pakken kan krijgen die er meer van weet. Ja, want u wilde ze graag aan de familie teruggeven. Ja, dat wilde mijn moeder ontzettend graag. Via de rabbijn komen Ellie en haar moeder Corrie binnen een maand in contact met een familielid van Wilhelmina. Ja, dat was een leuke verrassing. Daarom hebben we ook besloten, mijn man en ik hebben besloten naar Rotterdam te gaan. En daar hebben we ze ontvangen, de oude dame en de dochter met haar man. Het was erg leuk. Kende u Wilhelmina Frank-Lopsowski?
die generatie van mijn ouders heeft nooit over de oorlog gesproken. En nooit over de familie gesproken. Die mezuzot die u overhandigd kreeg, wat voor waarde hadden die voor u? Ik vond dat heel ontroerend. En ze heeft ze bewaard en het was zo belangrijk dat ze toch verder wou geven. En ik heb ze toen aan het museum gegeven, want ik denk hier gaat ze verloren. Joden die moesten vluchten gaven veel spullen aan vrienden en bekenden. Veel Joodse eigenaren werden vermoord, maar de spullen zijn bewaard gebleven. Die vertellen de geschiedenis en worden hier in het Nationaal Holocaustmuseum in Amsterdam getoond. Nou, het is een object dat toe heeft behoord aan Wilhelmina Frank. 2 kleine kokertjes, 2 mezuzot, 1 mezuzah, 2 mezuzot. Die bevond zich op haar huis, op haar woning. Het is een klein bakkelieten kokertje met erin een perkamenten rolletje. En dat bevestigde je op je deurpost en daarmee zegende Mien haar huis. Het feit dat ze die heeft weggegeven aan haar dienstmeisje, wat zegt dat? Nou, ze heeft ze weggegeven onder hele moeilijke omstandigheden. Wilhelmina is vertrokken uit Zierikzee omdat ze dat moest. Ze wist dat ze waarschijnlijk niet meer terug zou komen in dat huis en heeft toen die deurpostkokers verwijderd en overgedragen aan haar dienstmeisje. Ze vertrouwde ze. Ze waren dus heel dierbaar voor Mien. Wat maakt de mezuzot zo bijzonder voor jullie? Van haar is niets over. We weten haar naam, de foto hebben we. Maar het enige tastbare wat er nog is, zijn die 2 kokertjes. Die hebben aan haar toebehoord. En die illustreren nu die geschiedenis die haar is aangedaan. Het Nationaal Holocaustmuseum wordt aanstaande zondag geopend door koning Willem-Alexander. Dat wordt uitgezonden door de NOS. En vanaf maandag is het open voor publiek. Wat een weertje hè, vandaag. Het was zo goed als de hele dag stralend zonnig met pas in de loop van de middag hier en daar wat bewolking. En ook morgen is het vrijwel onbewolkt en helder. In het weekend komt er wat meer bewolking. Vooral zondag is er kans op een kleine bui. Dat mag de pret natuurlijk niet drukken. Met de weersverwachting zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.